Weet je dat hij vrouwen langskomen alleen voor hem te aaien? Serieus? Dat vind ik geweldig. Zul je in de gaten hebben dat ik geen vrouw ben? Ja. Die had kind, hier, mijn vrouw die is ziek, is dement. Oh, En die lukt ook niet meer. oh. En hij komt alleen maar vrouwen die, die mijn vrouw verzorgen. En die verwennen hem. Dus vandaar dat hij alleen maar naar vrouwen reageert. Maar gewoon al een baantje afgedacht. Mits wil ook een hond. Ze ook niet vroeger aan beloofd. Hey, maar die vrouwen die ook vrouwen komen verzorgen, die zien van de thuiszorg of zo? Ja, Oké. van Maastricht, van Pallium. Oké. Ik weet niet of dat je het zegt. Het zit me niks, maar ik ben niet van deze kant. Ik ben meer van het noorden, hè? Natuurlijk. Ja. Vier zijn van het zuiden, zeggen ze door. Ja. Ja. Ik ga me immer spargel halen in Neer. Dat gaat niet naar boven, maar waarom gaat geen van Boekensij helemaal neer om spargel te halen? Ik maak daar gewoon een dagje van. Maar dan zet ik die vrouw in de auto. Ja, Ik ga misschien een stoel in de auto dat ze maken. Kan ik dan uit de auto trekken zo, weet je. oh wat handig. En dan zet ik er heftiger op. En dan draai ik ze naar binnen gewoon voor een dagje, weet je. En dat is leuk, is gezellig. Wat wordt je trouwens aan het meten? Ik word in de... Ik ben een hobby aan, ik maak kerstalletjes. Hey. Ja. Ik durf het bijna niet te zeggen, maar... Wil dat het zie je? Ja, mag dat? Nog niet de garage openmaken. Hey, dat is al... Nou, aanloop met de kerstdagen. Nou ja, dat is al de tweede in relatief korte tijd. En de derde, nee, de vierde in Tour, in Klummen. Nee, Schummert. Herten Ja, naar bovenin. en nu een Boegzij. Als mij nog wat te binnen schuurt, dan deel ik het me nog. Maar was het de bedoeling dat we hem achter hem aanliepen of gingen... Oh. Nee, in de garage. Ah, kijk. En dan zie je dus in deze auto een stoel moeten zitten die je kan draaien. Ja, ik zie het. Als je goed kijkt, dan zie je dat er een frame onder zit, onder de stoel. Dit is de laatste aanwinst. Mag de voordeur open blijven staan of Ja, moet ik je die maak even... even toe. De laatste aanwinst. Maar dat maak je allemaal zelf? Ja, kijk daar boven nog eens. Dit had ik vorig jaar gemaakt voor de dochter. En dat had weinig ruimte. Het zei, pap, kunt dat hij blijven storen? En hoeveel heb je daar? Daar ben ik mee begonnen. Doordat dat mijn vrouw zo ziek is, ik moet ja geen doen, ik ken het allemaal niet voor hem zitten. Snap? Dus het is een relatief nieuwe hobby. Eigenlijk wel, ja. Wat ik nou zo leuk vind. Ja. Een pc'tje erbij. Ja. Maar je zit op een pot even, moet je kijken. Serieus? Kijk, dat de dekkel erop was. Je dat vroeger ook zo was. Ja. Ja, hebben we vroeger een gehad zo. Tegenwoordig maken ze zo weer, hè, maar dan noemen ze dat een eco-toilet. Hè? Oh, dat was echt. Ja. Met compostering Ja. en zo. En dan kent ze uiteindelijk kent ze die eigen tuin kent ze weer bemesten met die eigen... Ja, zo, ja, dat ging Nee, vroeger ja. ook zo. Ja? Dat zeker, dat was zo. Dat, Ging dat krij dan ook gewoon de hoofd in? Oké. en het najaar wordt dat pot leeggemaakt en dan ging dat. Oh, het is echt een kwooie hond. Kijk hem te keer gewoon. Kijk Mitch. Ja, bent een hond ziet. Dat is een nummer, hè. Dit is killen attack. Wie had er eigenlijk? Hij had geen naam, dat loest toch niet. Serieus? Nee. Oh. Pinky is het. Pinky. Pinky, ja. Oké. Vroeger reizen bij ons toen ook een hond. Heel lang geleden heb ik nooit gekend. Dat was veel in een tijd, maar die hoorde ook Pinky. Oh, Pinky. ja. Maar dat is de derde album. We hadden hem ook Pinky genoemd. Dan was ze gewend wat de naam te Ja, zeggen. ja. De laatste was 17,5 jaar. Die man is trouwens bij u in de buurt gehouden, Zevenum. Oké. Ja. Dat is een zoon van een vriend van me, is toch burgemeester. Dan rij je in Palmen. Dat is de zoon van een vriend van ons. Ja, daar had ik een beetje voetbaljaren en zo gaat het allemaal weer. Oké.
Goh. Er zitten regenboogjes, maar dat is niet de eerste keer regenboogjes. Er zit ook Nee. ik ben een kunstenaar geweest. Klopt. Ja. Ja. Dat is wel een kennis van de dochter van me. Oh. Dat kerststelletje van je. Wat is de wereld klein? Ja, Ja. ja. Dadelijk zijn we van de familie van elkaar. Nou, laten we dan vooral gaan namen gaan noemen. Ja, nou, Gezi Dolf, ik Ja. ben Bas. Ja. Ja, ik ga je net even op Oh, Bertje dat, gekeken. ja, je bent alert. Ja. Je bent alert. Maar dat Ja, heb, is toch leuk hoor. dat heb je toch wel handig chic gedaan. Ja. Is dat iets wat je altijd in de vingers hebt gehad? Ik kan jou het nog maken. Ik ga dat eens op de televisie gezien. Je moet zo maar eens op internet kijken. Dus die verkopen die dingen voor €500. Dan zeggen die heb ik 90 uur aan gewerkt. Ik ga dan weg aan je werk. Gewoon klaar. Hoe lang? Een week. Een week? Moesten wel een beetje doorwerken. Ja. Ja. Als er nou lui zien die naar aanleiding van deze uitzending zeggen van... ja, maar ik wil het huisje van Dolf hebben. Ja, dan maak ik nog een uit voor de Christmas. Oh, zo? Ja. Oké. Erg leuk. Ja, ik had ervan. Ik vind het schön. Dat is een Alpenländische bouwwoning. Ja, Zo noemen ze die. ja. Ik kon heel keer op vakantie in Ja. de Alpenlanden. Ja. En dan... Vind ik ook veel gewerkt. Ja, dat is... Ja. waar zit je zo al geweest? In de buurt van Innsbruck, Ja. Gries. Zeg ik Ja, dat? Gries, ja. Zelrijntaal is dat. Dat zit me niks, maar Grieswal... Stoebajertaal. Ja, dat uiteraard. En dan Prachtig. en dan gingen we in de winter skiën. En mijn vrouw die kent nog niet meer lopen, maar die kon goed skiën. En in de zomer gingen we er ook en Ja. met de kinderen ook. Maar dat is het leuke. Dat Ja. en in zomer en in winter is dat ziet het er ganz anders uit. Maar is Ja. het eigenlijk net zo leuk? Ja, de mos Ja. of de helft van wintersport Ja. of de vindt Ja. er niks aan, hè? Dat is zo. Ik vond het heel erg mooi. Ik had het geleerd op de Steenberg bij de Ziggy Moser, wat toen die is daar met begonnen op die matten. En ze dan veel Daar stiet me iets van bij, maar de naam Ziggy Moser zit me niks. Maar Ja. dat klinkt wel enorm ja, maar ski dat en was niet après-ski, zo'n goeie, hè? Ja, Of maar dat dat was was niet zo'n goeie. Nee, De ik naam had was dat wel goed. Ja, Ziggy de naam Moser. dat klinkt wel. Dat was een Oostenrijkse naam, hè. Ja, Moser. nogal. Moser heette ze nog bijna allemaal. Nee, maar zo gaat het leuk. Maar Ziggy had ook skiën geleerd op de mat. Ja, ja. Oké. En toen wie we dat gek kosten, gingen we naar het Sauerland. Goh. En toen wordt dat niet meer goed genoeg, die gingen van Oostenrijk. Maar de Ziggy was hij ook streng? Dat ze bij nou, want dan moest wel op het maandje komen bij hem, hè? Ja, nee, dat was anders, die matten, dat was op de route zo. Hey, en wordt je ook een beetje van het après-skiën? Dat doe ik er ook wel met. Ja? Ja, Dus als ze aan het einde van de middag onder aan de piste komt, dan... ja maar al boven wordt dat al gedaan. Oh, ja. Er gebeurde zoveel ongelukken hoor. ja, die... Dan kwamen ze dan op beneden met 20 van die neutjes op, zo van die kleine. Oh, ja. Ja, Een, ja o- ik niet, dat ook een niet. oopslotje of een... Of overtje of 10. Ja, ja. Jo. En Ja, dan- je kent het spreekwoord, hè? Na een oopslor of 10 hebben wij de eerste hulp gezien. Ja, ja. Kijk, nou heb ik die zaak gekocht, zo gaat dat ze wel nodig, want ze zo gaan winst maken. Ja, als ze echt... Weet je, Ja. ken ze niet zo met een hand zegt. De mensen, vier niet hoor. Hé, maar wat is dit nou precies? Dat is eikenhout. Ja? Dat zijn van die stukken, dan zeg ik, met die zo lang. En dan werden die gekapt, hoor. Daar ze dan die schindel, nemen ze dan. Geweldig. Ja, dan moet ik, ja, dat is allemaal, dat had niets gekost. Dat is niet bij, ja, die onderplank, die, ja, die paar gulden gekost voor de hoornbak, maar voor de rest. Geweldig. Ja, nee, serieus. Ik vind het echt ik vind het knap. Terwijl dat ook eerste kersthalletje is. Nou, Niet helemaal? ik ga het er al lang op meer gemaakt, maar Oké. niet zo mooi. Dan Oké. wordt dat een beetje, En niet op die tour? Niet op de Alpenlanden? ja, toen kost ik dat nog niet, hoor. Ik, Wat heb je altijd gedaan qua werk? met ziekenfonds heb ik gewerkt. Ai! Ik bedoel, leuk. Ja, zeker. Wow, Ja. Al een hele leuke baan daar. Ja, wat deed je precies? Ik ben nog geweest, vroeger werd er premie
opgerold was, toen gingen we dat bij de mensen ophalen. Kreeg je een envelop met inhoud? Nou, nee, toen moesten ze de vrijwillige premies, dat waren toch al bedragen van bijvoorbeeld 100 euro per persoon. En daar hadden ze zo'n theegeld aan die gehangen was, in de 70er jaren. Heb je je ook nooit onveilig gewild? Nee, toen niet, maar toen waren we niet onveilig. Maar dat moeten ze nu niet meer doen, want dan leeft ze niet aan. Nee. Dan blijft ze niet oud, dan kunnen ze geen kerststelletjes meer maken.